zijn hier op een historische plek in Togo. Op deze plek is het vliegtuig neergestort van de langstzittende president van het land. De derde president sinds onafhankelijkheid. Hij heeft een jaar of 30 gezeten. Momenteel is zijn zoon aan de macht. Zijn vliegtuig is hier, toen hij net een coup had gepleegd en een nieuwe president was, is hier neergestort. En men zegt dat dat door de Fransen is gebeurd. Dat was dat de Fransen het hebben gesaboteerd. Door de piloot om te kopen. De Fransen wilden de fosforhandel in Togo overnemen. Hebben geprobeerd de president om te kopen. Die is daar niet op ingegaan. En vervolgens is, naar men zegt, de piloot van het vliegtuig omgekocht om het vliegtuig hier te laten neerstorten. De president is de enige die deze crash heeft overleefd. En als je het hier ziet, dat is ongelooflijk dat hij het heeft overleefd. Nu is het een soort van memorial, een monument. En men komt hier nog buiten staan, een standbeeld van de oud-president. Komt men hier om die crash te herdenken. Het is wel heel apart. Dat is wel een groot voordeel van Afrika. Overal langs de kant van de weg staan mensen fruit te verkopen. Ja, mango's, bananen. Je kunt zo gek niet bedenken of ze hebben het wel. En voor een habbekrats, nou ja, we hebben nu net een trosje bananen op de kop geklikt. Het kost allemaal niks, maar het is wel erg lekker en gezond. Het is nu woensdagochtend. Het is weer heel vroeg. We hebben weer een hele lange tocht voor de boeg. We gaan terug naar Benin. Over ongeveer een half uur, aan een uur zijn we aan de grens. En dan gaan we naar Abomey. En dat is een stad met historie in Benin. J'ai pour toi, ça ne s'achète pas non plus. Moi, n'y pas t'aider, n'y a qu'à tout noué. À ma gamoto, ma chère d'un doc, ma poye l'embo. We zijn hier even gestopt langs de weg in een dorpje. We gaan hier even lunchen. We zitten hier erg lekker boven op het dak. En ik begreep net dat we iets heerlijks te eten krijgen. Ik begreep impala. Lekker. Ja? Ja. Als wat? Ben je dat draadjes spelen? Draadjes spelen. Ga je vaker impala eten? Ik weet niet. Ik weet niet hoe. Ik geloof dat het in Nederland niet zo verkrijgbaar is. Maar ik vond het niet vies. Ik vond het zelfs lekker. Goed eten, hè? Ja, was lekker. So this is where the slave traders come to make their choice. Oh, and first, okay. Yes, first they will choose the strong men, which will cost them maybe more than somebody like me. Yeah. Yeah. Let's compare me and the queen. Queen will cost more than me.
The strong one, they choose them first before the weak one. Maybe exchange the weak one with a mirror or comb or. But who sold the slaves? Middlemen? Because they bought them from the kings of Abomey. Like the Brazilians. Vandaag een geschiedenislesje gehad. We zijn vanmorgen begonnen in Abomey, de plaats waar het oude koninkrijk was. We hebben net een van de paleizen van het oude koninkrijk van Dahomey bezocht. Elke koning bouwde daarvan zijn eigen paleis en dit was er eentje die we bezochten. Helaas mochten we binnen niet filmen, dus we hebben alleen buiten, beelden van buiten. Abomey, of Dahomey, zoals het toen heette, was van de 30e tot de 19e eeuw een zeer machtig rijk hier in Afrika, in West-Afrika. Een van de machtigste Afrikaanse rijken die ooit bestaan heeft. Het koninkrijk van Dahomey werd bij elke koning steeds groter, want de koning, zodra die geïnstalleerd werd om het koninkrijk erfde van zijn vader, zwoer het koninkrijk nog groter te maken en dus zijn opvolger een groter koninkrijk na te laten dan hij zelf had gekregen. Dat ging ze behoorlijk goed af. Ze hadden een sterk leger. Ze gebruikten daarvoor onder andere vrouwelijke strijders, de Amazones, zoals ze die kennen, die naar het schijnt bijna elk gevecht wonnen. Ze kregen ook wapens van de Europeanen en die ruilden ze namelijk voor slaven. De vijand die ze overmeesterden, die maakten ze tot slaaf. Die verkochten ze aan Portugezen, Fransen, Spanjaarden, die ze vervolgens naar Noord-Amerika en het Caribisch gebied scheepten, ook naar Brazilië trouwens. Dus de schepen gingen vanaf hier vol met Afrikanen naar Noord-Amerika. Vervolgens werd daar weer grondstoffen gehaald, zoals katoen en specerijen, die naar Europa gingen. En vanuit Europa gingen weer schepen vol met snuisterijen, maar ook met wapens richting Afrika, om die te ruilen met de koningen van Dahomey tegen slaven. Indrukwekkend moet ik zeggen. We zijn net bij een poort geweest, de Gate of No Return, waar de slaven voor het laatst op het Afrikaanse land stonden voordat ze in de schepen werden gelaten. We zijn bij een fort geweest, een Portugees fort, waar de slaven gevangen werden gehouden totdat de schepen gereed waren, binnen waren, om ze te vervoeren. En nu staan we bij een boom, zogenoemde Tree of Wisdom, waar de slaven drie keer omheen moesten lopen om met wijsheid op pad te kunnen gaan naar de nieuwe wereld en te worden ingescheept in de schepen van de handelaren, de slavenhandelaren. Vrij indrukwekkend moet ik zeggen. Niet ver van de hoofdstad Cotonou. Dit is het Venetië van Afrika. Het is nogal een bizar verhaal over hoe dit dorp is ontstaan. In het rijk van Dahomey, toen is er een vlokje is er gevlucht en die zijn toen hier op het water gegaan. Maar het is nogal bizar hoe ze dat hebben gedaan. Want de koning van het volkje heeft zichzelf veranderd in een krokodil. En die heeft toen aan andere krokodillen gevraagd, wil je me helpen om te vluchten? En de krokodillen deden dat wel en die hebben toen als een soort brug, levende brug, voor het volk gediend. En toen hebben ze het hout hierheen gebracht en toen hebben ze dit dorp gebouwd. En nu woont iedereen hier in van die palen huisjes en ze hebben een ziekenhuis, en een kerk, een school. En ja, dat is wel leuk hoor. Heel bijzonder.